Emiel van der Staak is opnieuw in de prijzen gevallen. De eigenaar van het Nijmeegse restaurant De Nieuwe Winkel is door Galt & Milo uitgeroepen tot chef van het jaar. De restaurantgids is minder bekend dan bijvoorbeeld Michelin, maar voor restaurants zeker niet minder belangrijk. Zo kijkt de gids niet alleen naar de kwaliteit van de keuken, maar ook naar de ambiance. In onze regio zijn naast De Nieuwe Winkel nog 11 restaurants opgenomen in de nieuwe gids van Galt & Milo. Waaronder Flores en Bistro Bar Banco in Nijmegen en Lime in Malden. Het COA wil de tijdelijke opvanglocatie voor 1200 asielzoekers op sportpark Winkelsteeg in Nijmegen nog 2 maanden langer openlaten. Het lukt de organisatie niet om alle bewoners voor de afgesproken sluitingdatum elders onder te brengen. Het stadsbestuur vindt 2 maanden te lang. Het is niet de eerste keer dat het COA om een verlenging vraagt. De noodopvang aan de Winkelsteeg zou oorspronkelijk al op 1 november de deuren sluiten. Ook voor een andere opvanglocatie tussen Nijmegen werd uitstel bedongen, wegens een landelijk gebrek aan opvangplekken. Dan nog even een paar berichten die we tegenkwamen op de sociale media. Studentenblad Fox meldt dat steeds meer VWO'ers kiezen voor een studie op hbo-niveau. Dat aantal lag afgelopen september bijna 8% hoger dan een jaar ervoor. Minister Robert Dijkgraaf moedigde VWO'ers hier eerder al toe aan en die oproep lijkt zijn vruchten af te werpen. Nijmegen is een lot uit de loterij. Iedereen is zo betrokken en het samen doen is hier heel sterk. Dat zei de directeur van Stichting ALS Nederland. Zij bedankt Nijmegen als gaststad voor het glazen huis van radiozender 3FM en noemt de stad een van de succesfactoren. Vandaag nam burgemeester Bruls een puzzelstok in ontvangst dat verwijst naar de puzzel en oplossing in strijd tegen ALS. En de Stevensloop in Nijmegen laat weten dat er inmiddels al 2 afstanden voor de komende editie van de hardloopwedstrijd bijna vol zitten. Mensen kunnen zich dan niet meer inschrijven voor de halve marathon en de Stevens Stadscross. Het zou voor het eerst in het bestaan van het evenement zijn dat ze 2 afstanden uitverkopen. De Stevensloop werd in 2015 in het leven geroepen en wordt vaak gezien als tegenhanger van de Mariekeloop, die uitsluitend voor vrouwen is bedoeld.